Welcome Waterman. Het is de zes week van de jaar 2021. De week begint van 8 tot 14. Ja, 8 tot 14. Het is Valentijnsdag. Alrighty. Dus ik zie dat sommige van jullie hebben some sort of an issue met de stiermaak of stenbokman. Deze zijn twee zakenman dat proberen jouw zaken om naar beneden te zetten. Die probeer je zaken om echt gesloten. There is some sort of a foul play with a stenbokman en een maagman, oké? En de stenbokman en de maagman is twee zakenman. En het heeft mee te maken met heel veel geld dat ze proberen, dus geld, ze proberen some sort of geld dat sommige van jullie some sort of geld niet te krijgen. Now, as you recognize, this is de 9 van Pentacles. En ik zie dat sommige van jullie boss moet heel veel geld aan jou gaan betalen. Maar ze wil het niet en ze creëert some sort of a issue, some sort of a problemen. En now mensen now recognize waarom zit ze je tegen te spelen. En recognize de horrible speel waar iemand, deze stenbokman, heeft sommige van jullie zaken of ondernemen geblokkeerd. Omdat hij wil gebruiken jouw zoiets als je hebt ideeën, je zet op een ideeën, maar deze zakenman is echt een witte boord criminal. Het is iemand dat is zo jaloers dat hij had niet met de ideeën opgekomen en probeer je zaken dik te gooien, dus hij kan die naam en de informatie overnemen. En dit is een echte criminal. Het is een whiteboard criminal. Sorry, dames en heren. You know, het is oneerlijk. There's some sort of an oneerlijk spelletje waar there is a criminal zakenman. En deze zakenman gebruikt zijn macht om kleine ondernemers niet te kunnen creëren voor zichzelf. En hij bekijkt alle kleine ondernemers ideeën en dan gebruik ik voor zichzelf. En dat is overmacht van de markt. En ik vraag de overheid hier even te bekijken wat deze zakenman doet. Omdat dit is hoe deze zakenman heeft geld verdient. Is niet vanuit zijn eigen ideeën, maar is de kopie van andere mensen ideeën en probeer onder mensen zaken om dik te gooien. En dit is de dingen dat gebeurt vaker in Nederland dan mensen is van op de hoogte. Ik ben ook een zakenmensen en ik heb de factor dat mensen hebben je ideeën gezien en wil gewoon je ideeën overnemen en wil creëren heel veel obstakels. En het is moeilijk voor donkere mensen zaken even te hebben in Nederland wanneer we zijn hier geboren, soms zijn geïmmigreerd en het is eigenlijk zeer slim en hebben slimme ideeën. En je hebt mensen, zakenmensen, dat wil gewoon copyright je ideeën en gewoon je ideeën gebruiken. En ik vind dat dit moet een free market zijn. En het is geen goed ding waar er is geen kans voor donkere mensen in dit land. Omdat alles wat donkere mensen proberen om te doen is zoiets als iemand om de spikse idee, een grote ondernemer, een grote maatschappij, en neemt zijn ideeën en het hangt vanaf wat is je achternaam. Je komt nooit meer aan de bak of niemand wil zaken met je doen. Dit is niet eerlijk. En ik vraag de overheid echt, omdat dit is een situatie dat is zo gespeeld, zo oneerlijke speel op de markt. Omdat ik zie het bij mensen,
Ik zie het bij mezelf. Het is goed dat ik ben een ondernemer. Ik ga echt in mijn schoenen aan staan. Omdat het is mijn ideeën. En ik heb het uitgebracht. Dus ik, weet je, maar het is geen lekker spelletje. En ik vind dat de overheid moet even hier bekijken. Omdat daar zijn mensen dat overheersen machten. En de dingen dat de mensen willen doen. Ik schaam mezelf dood van toen deze dingen ook bij mij is gebeurd. Dus ik vraag echt, ik weet dat jullie luisteren. Ik vraag jullie echt om te bekijken. Omdat veel mensen recognize. Ze hebben geen kans in loondienst te gaan. Dus mensen creëren zijn eigen zaken. En andere mensen wil gewoon mensen blokkeren. Omdat het is niet hun ideeën. Oké, er zijn mensen die creëren heel goede dingen. En ze komt nooit aan de bak. Ten eerste, als ze gaat even geld lenen. Ze gaat zeggen, ze geeft ze kleur ideeën. En dat is waarom heb ik mijn bedrijfnaam veranderd naar Kathye Kaan. En dat betekent dat ik kan het zonder de hulp. Dat was waarom deze bedrijf kreeg de naam. Omdat ik even van paaltje naar paaltje zakenplan. Oh, goed. Oh, je zakenplan is zo goed. En daar hebben mensen mijn ideeën genomen. Ik was een van die vrouwen dat had geen hulp gekregen. Paaltje van paaltje. En ik heb 2 ondernemers. 1 ondernemer, wanneer is goed steun de andere ondernemer. En ik heb gevecht. Ik heb zoveel vechten naar mij te komen. Especially van mensen. Dus ik recognize omdat heel veel mensen literally opgeven. Omdat mensen nemen over zijn ideeën. En ik vind dat het is niet eerlijk. Omdat iedereen is uniek. En ik vind dat de maatschappij verandert. En als de maatschappij verandert, mensen recognize, oké, daar is geen baan. Ik heb een ideeën. Ik ga mijn ideeën op de markt brengen. Maar een grote ondernemer ziet iemands ideeën en wil iemand afsluiten. Of shutdown. Of probeert de bankrekening af te sluiten. Voor geen reden. En dat is soort van een oneerlijk spelletje. En nog een spelletje dat, ja, als je bent een American stockbroker, kan je geen bankrekening openen. Dat is soort van onzin, dames en heren. We zijn hier in de maatschappij om even samen te werken. En ja, het gaat nog een paar jaar on de lockdown. Het is niet waar. Mensen gebruiken ze macht in een verkeerde manier. Zoveel mensen zaken afzetten. Zaken opzetten. Zaken dat rond voor jaren. Klein beetje. De mensen, als ze bezig zijn, als ze eigen ondernemen, hoeven ze geen hulp van de overheid. Omdat ze is goed bezig met zijn eigen ondernemen. Ik vraag de overheid alstublieft hier om te bekijken. Ik zie heel veel eerlijk spelletje dat is aan het spelen. En ik zie dat gekleurde mensen of nette tinte mensen hebben het best wel moeilijk omdat andere grote ondernemers wil dat hun bedrijven dichtgooien. En deze zijn de mensen, dat is de oplichters en de mensen dat doen foute dingen onder de tafel. En ze creëren some sort of an illusie, zodat, kleine mensen moeten niet aan de bak komen, omdat hun weet dat achter de schema zit hun valse ideeën en mensen ideeën te stelen. En dan vraagt hun vrienden om iemand te ondernemen of dat gaat zo lang om dik te gooien. Heel veel mensen recognize dat hun website werkt niet, omdat hun ging en blog mensen website. Ik vraag de ondernemer dit echt even te bekijken. Er is best wel cyberpolice en dat soort van ding. En is hetzelfde mensen. Wie denk je dat is
BSN-nummer is verkocht aan. Hetzelfde criminal mensen. Omdat achter de schermen, deze zijn de mensen dat gebruiken andere mensen informatie, om andere mensen in Nederland te komen om vrij en goedkope loondienst te krijgen. Deze zijn de mensen, deze netwerk van mensen, dat is white broad criminal dat creëert deze issue. Oké? Ik zit jaren te vertellen, dames en heren, ik heb mijn leven bijna verrot over wat was aan het spelletje. En de verschillende organisaties, nou horen over de GGD, maar het is niet alleen de GGD. Oké, het is meer ondernemer. En dat is hoe ze dik verdient. En ze wil je website blokkeren. Ze wil, omdat ze heeft plan voor andere mensen dat komt binnen. En komt binnen onder andere mensen's naam. Oké, wie denk je dat, het is niet iemand van een ander land dat koopt onze informatie. Is echt white broad criminal Nederlandse dat doet dat ook. Oké, en die verkoopt het aan buitenlanders. Het is een heel lange tijd, dames en heren, dat dit is aan de gang. En daar moet some soort of een oplossing, especially voor andere young entrepreneur, een jong ondernemer, dat zit het alleen voor zichzelf. En dat is de reden waarom heb ik gestopt voor mezelf, omdat ik recognize, ik zie hoeveel, en er is heel veel instinct, maar dus gaat heel veel. Nee, omdat het is iets wat ik zit, het is de laatste in oren. Is iemand dat is daar om mensen hulp te verlenen. Er zijn mensen dat is eenzaam. Er zijn mensen dat wil gewoon even praten en zijn hart uitlukten. Ik vind het vreemd. Dames en heren, we moeten hier aan gaan kijken. Een kleine ondernemers dat probeer dat ze hoeft niet te kloppen bij de overheid. Ze probeert alles daarin voor zichzelf om te gaan werken. Voor alle ondernemers die hebben echt tegengewerkt bij anderen. Ik wens jullie echt succes. Ik zou zeggen, niet opgeven. Ga door. Niet opgeven, dames en heren. Niet opgeven. En stay. Welcome. Het is de tweelinglezing. Het is voor de 6 weken van de jaar 2020. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Informatie komt uit in deze week over some oneerlijk spelletje. Daar mensen komen achter some sort of oneerlijk spelletje. From a weegschaal person. Je wordt succesvol over a weegschaal person. Mensen have recognized some sort of oneerlijk spelletje. Mensen is nou van op de hoogte wie have some sort of a data en informatie verspreiden. And this is a civil servant that have access some sort of a data en informatie. And ik zie dat a Scorpion woman is degene that have the data en informatie gegeven. En je wordt succesvol over deze person omdat ze komen achter en ze recognize wat deze Scorpion woman heeft gedaan. Dan we zien de energie van de neken van Bochel. De energie van de neken van Bochel heeft meer te maken met some sort of informatie en data voor de bank in financial institution. Je krijgt en je recognize some sort of unfair play. Ik zie dat sommige van jullie hebben je stevig in je schoenen gestaan
en recognize de horrible situatie dat was gespeeld. Ik zie je wordt succesvol over een groep mensen dat probeer jij onder de bossen. En daar komen mensen achter dat de Scorpion vrouw is de vrouw dat heeft geaccess, some soort van data en informatie. En mensen is nou van op de hoogte wie deze Scorpion woman is. En hoe deze Scorpion woman op de data en informatie is door iemand in overheid institutie of de data geaccess. En is een Scorpion woman. En the real horrible play from deze situatie waar mensen komen achter dat de Scorpion woman heeft data en informatie uitgegeven aan anderen. En dit is een grote situatie dat speelt in Nederland. Is niet alleen in Nederland, maar in the world, maar momenteel door mensen dat is van andere afkomst werk in een overheidsinstitutie. Daar is waar de data licht is, omdat deze mensen have a sort of wil meer. Okay? And ze recognize now dat en weet je, het is een situatie waar het is goed om alleen geboren mensen dat is in een land geboren om in overheidsinstantie te werken. En waarom is dat de mensen recognize dat ze moet zijn eigen land beschermt. Oké? En de meer buitenlandse mensen dat werken in overheid institutie is de meer fraud dat kan creëren. Is de meer data dat kan leggen. Omdat we zijn niet van op de hoogte hoe deze mensen recognize dat je moet beschermen de bevolking. En deze mensen is niet van op de hoogte. Ik zie dat een watermanvrouw was betaald heel veel geld om data van iemand te accessen. En mensen gaan even achterkomen dat deze vrouw is degene dat heel veel data geaccess van mensen informatie. De eerste dingen dat gebeurt bij de GGG is niet alleen de GGG. Het is lang in Nederland aan de gang. En het heeft mee te maken met een groep van mensen dat willen meer gaan verdienen over valselijk geld verdienen. En ze recognize niet dat wat ze doet is een criminal offense. Je kan mensen data en informatie niet accessen zonder de mensen om te weten. En het is niet alleen de GGD, daar zijn meer de overheidsinstantie waar mensen access aan de mensen data en stuur aan de mensen data om kwetsbaarheid of gewoon oneerlijk een spelletje te doen om geld bij te komen. Dus het is niet de eerste keer. De GGD is gewoon dat het is nou gelekt en uitgekomen. Maar er is onder organisatie. Dit gebeurt in 2012 dat ik ben van op de hoogte dat access aan de mensen data en creëer issues voor andere mensen. En sommige mensen is niet van op de hoogte. Ik probeer iedereen te laten weten, maar hier zie je wat is gespeeld. En er is een Scorpion vrouw dat is hier achter some soort of data leg en een weegschaal mensen en waterman mensen. Het is een groep van mensen dat is hier achter de data leggen. En de oneerlijkheid of hoe deze mensen en de hoeveelheid van geld dat deze mensen. En het is een situatie dat moeten echt bekijken bij de overheid. Vanwege doordat het creëert zoveel problemen voor mensen, issue voor mensen. En als mensen proberen om de bel te trekken, iedereen zit keihard tegen op de persoon. Maar de persoon recognized dat dit kan voorkomen veel onder horrible issues en problemen in de toekomst. Het is vals, dames en heren, dat je kan voor
menseninformatie. Je moet menseninformatie bewaren. En wat je doet, is basically menseninformatie vervalsificeren of opgeven om mensen in andere landen en verkoopt mensen data. En ik zie dat ze gaat even achterkomen dat een Aquarian, Gemini of weegschaal vrouw heeft dit gedaan en heeft betaalinformatie hiervoor. Whether is een advocaat of niet een advocaat, mensen is nou van op de hoogte dat deze waterman weegschaal of tweelingpersoon, ik ken een advocaat of ik ken iemand vanuit dat soort professional heeft gedaan en de geheim is nou boven water gekomen over de horrible spelletje of deze persoon en wat deze persoon heeft gedaan. Dus dames en heren, je moet hiervan best wel op de hoogte komen om te weten wat is gebeurd. Ik zie hoe het succesvol overkomt deze situatie. Ze gaat echt pakken deze advocaat voor wat deze advocaat heeft gedaan. En een Scorpion vrouw, een weegschaal person en een waterman person. Omdat ze komt achter de volheid en horrible spelletje dat deze mensen hebben gecreëerd. En ik snap het wel. Sommige organisaties willen zeggen, ja, maar we moeten best wel wachten toen we de mensen pakten. Maar als je weet wie de mensen zijn, het is goed de mensen te pakken direct. Omdat de meer je laat de mensen en wachten, dat ze gaat even slip up. Dat is de tijd wanneer heel veel mensen data is gewoon. En het is niet, sommige mensen zijn, is gewoon, have haat anderen en doe deze dingen. Het is fout, dames en heren. Heel veel mensen, health, gezondheid, heel veel mensen raken in de war voor wat is gebeurd. Sommige mensen zijn sterk genoeg om te staan tegen de onrecht, maar sommige mensen is niet zo sterk. En de sterke gaat het even uitvechten, maar de meer de mensen dat laten weten dat deze situatie gebeurt, niet alleen in één organisatie, maar meerdere organisaties. Daar moet een soort van oplossing komen, dames en heren. Want heel veel mensen is leven en leven komt aan de vuur tegen deze data leggen. En de mensen die doet het om gewoon echt geld van te verdienen. Je kan niet werken voor een organisatie waar je moet de mensen informatie beschermt. En dan ga je de mensen informatie accessen om te verkopen voor geld. En nou, het is nou duidelijk dat mensen nou weten wat gebeurt. En hoe het gebeurt. En het is tijd dat vriendje moeten snappen. Hey, vriendje, maar op het eind van de dag, ik word opgepakt voor diefstal, datadiefstal. En het is tijd dat mensen recognize dat de access van een ander mensen informatie zonder de mensen hebben toestemming gegeven, het is een criminal act, oké? En ik denk dat dat is één ding dat moet in de ground weg, zo mensen kunnen snappen, hey, je kan niet gaan schommelen bij iemand information. Je moet er best wel recognize wat hier is. En hoe je omgaan als je werkt in bepaalde institutie, dat je kan dat niet doen. Dus dames en heren, is een issue, is een probleem. Er is heel veel issue en problemen in heel veel organisaties dat mensen recognize wat speelt. Ik ga, thumbs up, namaste. Welcome weegschaal, this is the 6e week. The week begins from 8 tot 14. It is a week from Valentine. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Alright, let's bekijk je weken. Weegschaal mensen. You were victoriously overcome some sort of an onheerlijk spelletje dat het gespeeld. Mensen recognize a corporation institution stand stevig against de schoenen en begin om te zien the network of a group of mensen that create some sort of an issue and got jullie weegschaal mensen hierin. A bank financial institution recognized that a group van vrienden have gelogen
omdat ze wil geld even krijgen. Nou, this echt waar, dames en heren, look like witwasgeld. Oké, witwasgeld is geld dat is gekregen op de valse manier. En a bank of financial institution wil dit door de corporation even runnen. Mensen recognize some sort of a logens en librans. Ik ken dat mensen recognize dat jullie zitten liggen, or you collaborate with a group of mensen, omdat is zoiets als some sort of a geld wordt uitbetalen. En jullie willen niet dat de juiste mensen krijgen geld en jullie creëren leugens en deceptiveness, probeer mensen even bang te worden en dat ze sluiten de account, maar de account zal nooit blijven sluiten. Je was van plan om iemand anders naam te gebruiken. Er is een zeer criminal situatie dat creëert in een bank. Dit is echt een bank waar mensen is nou van op de hoogte dat een groep van vrienden gebruikt een bank om zwarte geld in Nederlands en uit Nederlands te gaan. En deze banken, de groep van mensen, recognize dat een corporation is nou onze om te bekijken. Dus, er is een bank dat zegt, voor ondernemen mensen, maar als je bent van zo en zo lang, dat kan niet, en bla bla bla. En die heeft een vrouw getarget van wekens doordat ze heeft de vrouw zaken geblokkeerd. Alle de vrouw zaken geblokkeerd. Dan begint ze leugens te vertellen over en wanneer de vrouw staat stevig op zijn schoenen. Omdat hier zie je dat die vrouw staat stevig op zijn schoenen. Alle brieven, alle informatie. De vrouw staat stevig op zijn schoenen en zegt nee. En de vrouw laat de feiten zien. Deze bank of institution moet echt onder overheid gaan onderzoeken wat precies is aan de hand. Omdat deze bank of financial institution heeft iemand informatie gestolen. Die dataleg is ook via deze bank of institution. De dataleg, dames en heren, is via deze bank of institution. En deze bank of institution zal ik Amerikanen mensen dat heeft dual citizenship en Amerikanen dat ze nooit meer een bank dat zegt dat ze zijn van ondernemer, gebruik deze bank niet. Iemand in deze bank, een groep van mensen, probeert iemand bedrijven te blokkeren, omdat ze hebben ze vrienden in de Verenigde Staten, dat ze weet niet dat zijn criminals en leugenaar. En die vrouw is terug in Nederland en heeft het account bij deze bank financial institution voor een heel lange tijd. Dat was helemaal geen probleem. In 2016 of zo, wanneer informatie met American instituten veranderd. Nou, ze zegt tegen de vrouw, ja, dat kan niet. Als je hebt dual citizenship en whatever, dat kan niet. Nou, dat is flauwekul. Vanwege dat de bedrijf is opgezet in Nederlands. De moederbedrijf is een Nederlands bedrijf. Dus de zusterbedrijf in Amerika heeft niks mee te maken omdat ze betalen belasting in Amerika. Het is een Nederlands ondernemen en bedrijf. En daar mensen is nou van op de hoogte dat een bank financial institution, deze bank, dames en heren, kan ik aan jou onderzoek en laten zien dat deze bank is fout. Deze bank heeft informatie, data licht en informatie over mensen en data licht over mensen. En ook hebben valse geld een en weer gestuurd via deze bank. Dus de bank hebben kleine ondernemers proberen te blokkeren. Nou, het is onterecht om te zeggen
dat als iemand heeft dual citizenship, dat ze kan niet bij een bank of financial institution. Ten eerste, de Belastingdienst is degene dat bekijken wie en wat is gebeurd in een bank en financial institution. Alle data is gestuurd naar de Belastingdienst. De Belastingdienst wisselt de information uit tussen verschillende landen. Oké? Dus een bank heeft geen recht om iemand account te gaan sluiten. Je zit soms soort van criminal ding te doen vanwege dat je wil de vrouw informatie. En ik ga het even vertellen, dames en heren. Jullie moeten stoppen met een bank dat zegt dat ze zijn voor kleine ondernemer. Het is niet waar. De mensen zijn heeft soms soort van valsheid hoe ze geld verdienen via jullie. En dan ze set op some sort of a network. This is de bank dat zit wit geld te wassen. Bye. Nou, dames en heren. Deze bank, wat deze bank heeft gedaan, is dat ze zegt dat mensen met dual citizen kan daar niet, omdat some sort of a... En ik ben van op de hoogte, omdat ik doe studie en ik ben van op de hoogte. En wat we komen achter is dat deze banken wil de vrouw zaken even gaan aan iemand anders in de Verenigde Staten dat hun hebben de data en informatie verkocht aan. Oké? Dus deze bank heeft gelekt niet alleen data en informatie, maar ook hebben wasgeld gerun en gedraaid door deze bank. En ze gebruikt kleine ondernemer en ze recognize dat wat speelt hier is dat ze zit te vertellen leugens. En wat ze is niet van op de hoogte is dat die vrouw had geweten dat de Belastingdienst is de enige. Je stuurt de informatie van de data van de mens naar de Belastingdienst. De Belastingdienst is degene dat verspreidt de informatie naar landen dat mensen hebben dual citizen. Oké? Niet de bank. Dus dames en heren, ik zou zeggen, ga naar een normale bank. Oké? Ga naar geen nieuwe bank dat bestaat 10 jaar. Ga naar een bank dat is bestand 20, 30 jaar. Verstandelijk om echt bij deze nieuwe bank dat komt op. Je moet proberen daar niet te gaan. De mensen zijn oneerlijk. De mensen hebben ze vrienden. De mensen worden betaald onder de tafel om mensen zaken te proberen dik te gooien. Om te zeggen, ja, je moet belasting opgeven in een ander land. Dus dat je mag niet bij ons. Je hebt geen recht, dat is discriminatie, dames en heren. Je wordt gediscrimineerd door deze bank en deze financial institution. De overheid moet er echt achterkomen en recognize dat deze bank is aan het oneerlijk spelletje. Dan zit ze te vertellen om de geld, witwasgeld. Deze bank is de bank dat was heel veel geld, oké? En wat gebeurt hier is dat deze bank is niet van op de hoogte wat speelt. Een bank, een financial institution, kan niet tegen een mens of een cliënt even zeggen, hey, je moet je rekening dichtgooien vanwege dat je hebt dual citizenship. Nee, dat kan niet. Vanwege het is niet waar, omdat de Belastingdienst is degene. De bank stuurt de data naar de Belastingdienst. De Belastingdienst houdt geven aan andere land waar er is dual citizenship. Deze bank heeft mensen informatie geschept, data verkocht en wasgeld gestuurd door deze bank. Deze bank wil een cliënt zich zaken dichtgooien omdat ze zegt dat de zaken was een American zaken. Het is niet waar. De bank en de groep van mensen was niet van op de hoogte. Dat deze vrouw was zeer van op de hoogte wat en hoe dingen is. En wil de vrouw bedrijf weggooien, dichtgooien vanwege dat ze was on some sort of a criminal run. Omdat ze wil dat de vrouw zeggen, oh ja, oké, opgeven de account.
Ze was van plan geld naar de account te sturen voor een stier, maak of stenbok zakenman en zijn criminal network. Bye. Bye. Dames en heren, gaat naar een oude bank. En dit is wat ik zeg altijd. Jammer dat alles is privatized in Nederland. En de problemen met privatisatie, want we hadden PTT. PTT, we hadden de bank en we hadden PPT Post. En wat ik zie in de laatste 20 jaar dat ik ben in Nederland, de probleem met Nederlands, de privatisatie van organization, institution, de quality van service is slecht, oké? De privatisatie is dat één grote ondernemer wil een kleine ondernemer opnemen, maar het is door financial stability. Maar als je kijkt hoeveel de mensen op de top afkrijgen voor bonus voor wat? Bonus voor even praten met mensen en een deal en een aanteken. Dat krijg je millions of bonus voor. Dat is het grote probleem. Deze bank ook werkt met administratie dingen, dat weet ook niet. De Belastingdienst heeft heel veel geld kwijtraken vanwege dat mensen is niet van op de hoogte hoe die moest die BTW aangeven even doorgeven. Ik heb het gezien. Ik heb het ook gezien omdat ik heb ook een boekhouder accountant dat mensen is niet van op de hoogte al ze belasting, dus de BTW invullen. En de Belastingdienst heeft zoveel geld kwijtgeraakt. Omdat mensen hebben het niet goed gedaan. En meestal van de boekhouders en zo willen mensen client krijgen. Maar de client wil minder belasting. Nee, je kan niet minder belasting betalen in een land. Meer belasting is de meer infrastructure en stability dat je hebt. Financial stability, economical wise, dat je hebt in een land. En mensen is niet van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat is gespeeld. En hoe de Belastingdienst, iedereen zit altijd tegen de Belastingdienst. Laatste. Als jij weet dat jij run een goed zaak, moet je echt je BTW goed gaan afgeven. Daar zijn expats, dat is in Nederland. En heel veel boekhouderkantoor nemen ze aan. En probeer voor ze, ja, we willen minder geld, we willen minder geld. Luister, je bent een expatriate. Oké, de land is gerund door belasting te betalen. Oké? En je krijgt je vrienden krijgt. En de Belastingdienst en de arme mensen en de arme ondernemers, dat zijn degenen die hebben het echt hard. Vanwege dat jullie middelondernemers gebruiken de macht om minder belasting te betalen. Wanneer de kleine ondernemers betaalt hun belasting, maar jullie middel- en grote bedrijf is degene dat probeert minder belasting te betalen. En dan ga je klagen wanneer de Belastingdienst komt op aan jullie. Nee, de Belastingdienst zit zijn werk gewoon om te doen. Ik praat alleen over MKB. Oké? De rest van het, ik heb daar niks mee te maken. Het is precies zoiets als met een organisatie, internationale organisatie, dat is bevestigd in Nederland. 2015 zeg ja, omdat, nee, als je bent bevestigd in een land en je hoofdkantoor is in de land, dat is niet van afkomst, je moet je belasting afdragen in dat land. Dus Nederland had de recht om dat grote corporation, dat hun opvoeden de belasting, omdat hun hoofdkantoor was in Nederland. En dit is het, dames en heren. Als je weet hoe international economics zit in elkaar en wat is gebeurd. Als een hoofdkantoor is bevestigd in een ander land, dat land is waar de belasting moet afgedragen. Oké? Dus ik zag ik in de krant en ik denk, joh, moeten jullie zoveel
vergadering hebben over dit. Het is gewoon in de grondwet. Het is een normale ding. Als je studeert economics en hoe het gaat. De hoofdkantoor was in Nederlands. Nederlands is is degene dat in dat jaar, wanneer dat ondernemer hoofdkantoor, we praten over hoofdkantoor, we praten niet over een subsidie van een bedrijf. Nee, de hoofdkantoor. Als de hoofdkantoor is bevestigd in Nederlands, Nederlands grondwet, Nederlands is degene dat moet wel dat belasting moet afgedragen in Nederlands, omdat de hoofdkantoor, dus alle subsidie van worldwide, is bevestigd in de hoofdkantoor in Nederlands. En dat is waar alles moet afgedragen. Oké, en nog een ding is dat expatriate komt binnen. Nederlands is een belastingparadijs. Nee, omdat jullie expatriate, snap ik niet. Wanneer jullie minder belasting betalen, de Nederlandse dat is hier, de kleine ondernemers, de kleine man, is degene dat heeft het hard vanwege dat jij wel gewoon, Nederlands de belasting paradijs. Nee, het is niet, omdat wij als Nederlands moeten het opkraften en betalen om de belastingdienst. Dus het is niet eerlijk dat jullie expatriate kom in Nederland en pretend dat, Nederland is een belastingparadijs. De kleine ondernemers en de werkende mensen is degene dat hebben het meest. Omdat in Nederland, we zijn van op de hoogte, we betalen 60% van onze inkomsten aan belasting. Dus ik zie niet waarom jullie moeten denken dat, Nederland is een belastingparadijs. En hier kan je minder belasting. Nee, iedereen, als je bent en je run een ondernemer aan de grondwet van Nederlands, moet je daar blij de regels en wettelijke verplicht in dat land. Dus ik zie het en het is een situatie dat ik denk dat de Belastingdienst moet hier even gaan aankijken, omdat en deze mensen creëren so much chaos en weet je, mensen zijn Nederlandse zijn hier om te ondernemen, om te runnen. En Nederlandse weten dat, we moeten best wel onze belasting gaan betalen vanwege door de infrastructuur van onze land. En op het eind van de dag, wanneer een ondernemer komt in problemen, de belasting zal even bekijken en recognize, deze ondernemer was goed bezig alle de jaar, die is in de moeilijkheid nou, we helpen deze ondernemer. Dat is hoe Nederlandse, en als een Nederlandse, ik sta stevig op en ik heb tegen mensen gezegd, luister nou, dit is geen paradise, dit is geen belastingparadijs, we moeten allemaal om onze belasting betalen, we betalen het best wel, oké? Dus als mensen gaan bij mijn bedrijf even gaan komen en denken, is de belastingparadijs? Nee, de wetten en geven, de BTW moeten goed afgedragen. Zo is mensen van op de hoogte hoe een bedrijf is daar en hoe mensen aan de regels houden, oké? Sommige mensen willen de regels, ik breek geen regels van niemand. Oké, niemand. Dus als je gaat even mijn bedrijf gaan opzoeken, dat ik ga even regels voor jou gaan breken. Nee, je betaalt je belasting. Iedereen moet het doen. Het is een land waar wij door goed flow van de belasting van ondernemers, de laatste paar jaar is veel meer ondernemers is in Nederlands gekomen. En dat de expatriate gaat hier komen en denken, minder betalen? Nee. Moet je mijn bedrijf niet opzoeken voor, oké? En moet je niet proberen om te creëren issue wanneer je zit aan de grondwet van Nederlands, vanwege dat je recognize dat mensen wil niet aan jou geven wat je wil. Ik zal vragen de Belastingdienst even te bekijken, especially expatriate, dat heeft geen Nederlands staatsburger, omdat deze zijn de mensen dat zoeken voor mensen te helpen ze om minder betalen belasting om te creëren. En
wat mens is niet van op de ogen, especially ondernemer. Het is geen belasting paradijs, omdat de Nederlandse zijn de doeper hier uitgekomen. En ik vind dat een Nederlandse dat heeft jaren gewerkt en probeert de zaak om te runnen. En dat je komt binnen en je wil gewoon, omdat Nederlands de belasting paradise. Het is niet zo, dames en heren. En ik zal adviseren aan de boekhouders en accountants en boekhouderskantoor om eerlijk en oprecht BTW over te dragen op de juiste manier. Zodat de Belastingdienst, maar ook de bevoorder van de land, de mens, de Nederlandse, kan even hiervan. Nou zijn moeilijke tijd. Het is niet tijd dat iedereen heeft een baan. Iedere ondernemer moet nou echt, dat ondernemer in Nederland moet echt, die hebben het zwaar. Dus het is niet eerlijk dat expatriates zit in ons land en dan probeer even minder belasting te betalen en dan gaat creëren issue voor andere mensen wanneer mensen staan stevig op hun schoenen en zeggen nee, het is niet goed afgedragen. Dit is de manier dat jullie gaat even tekenen op andere mensen komen. Het is niet eerlijk. Het is niet goed omdat wij als Nederlanders zijn de dopper in deze situatie. En jullie moeten eerlijk en oprecht en blijf on the groundwet als je gaat zaken doet in Nederlands. Ik vraag de belasting deze situatie even te bekijken, want heel veel expatriates, en ik merk en daar zijn mensen, ik teken een contract af, ik ga even kijken, teken een contract af voordat ik ga even aan je werk beginnen, want ik ga je echt weten dat, hey, ik doe dingen bij de wetgeving, oké? Dus, dames en heren, er is zoveel informatie dat gaat even uitkomen. En deze bank om financial institution. En onderzoek moet er plaats genomen, omdat deze bank en financial institution misschien is niet de eerste persoon, maar is de enige persoon. Heel veel mensen hebben goed ideeën en creatieve ideeën en komt nooit op de markt, omdat een grote ondernemer altijd is degene dat probeert om de mensen even te tegenwerken. En het is niet zo. We zijn een land van ondernemers en het is in de haren van Nederlands te baten goede, oké? Dat betekent dat je koopt dingen in en je verkoopt. Maar Nederlanders zijn meer creative mensen dat leveren goed service en product naar andere landen. Om dat te doen aan onze economic in Nederland goed te blijven. We zijn hier niet tegen elkaar als ondernemer te werken, maar samen doet je het best. Thumbs up, ik spreek jullie later. Namaste.